De dag begon van de morgen zo mooi, maar die prachtig opkomende cinema, dat heldere waar, die schinnenloft en dan de bewolking van de zee. Ja, en dat kan wel meer van komen de komende dagen. Wol, joen en vannacht. We hebben het over opklarings, flinke opklarings, een vrij heldere nacht. En dat betekent ik dat het al je wat frisser wordt, wat gewoner. Zo'n 4 of 5 graden, misschien zo'n 6 of zo op de eiland. En dat had weer te krijgen met het zeewetter en de windrichting. Die is west-zuidwest, zwak of matig en dan heb ik het hoe de wind krijgt. Morgen we beginnen met zinnen. En ik denk dat er toch nog wel een beetje meer bewolking. Maar de zinnen het de oeron en ja, de temperaturen smijden wijzen. Zo'n 12 en 15 graden. De hegere temperaturen op het vasteland. De wat legere temperaturen direct onder de kust. En op de eiland, dat had natuurlijk te krijgen met het koude zeewetter van 6 of zo'n graden. Ik zit het er nog maar een keer bij. En dan de wind, die komt morgen uit het noordwesten mee. Let misschien wel wat meer noordelijk, matig rond vrij krachtig en letter aannemend. We zoeken vooruit naar een weekend, maar zinnen, flink wat zinnen ik. En dan man je ik nog, en dan is het droeg, en dan blijft het droeg, en dan is het kurkdroeg. De natuur roept om wetter, maar als het één keer net regent, dan wil het eerst ik net regenen. En de temperaturen de komende dagen, sneeuw en manje, zou om bij de 14 graden heen. Gewoon maar iets temperaturen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.